Goedenavond, het is zondag 27 februari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Door de versoepelingen van de coronaregels mogen de kerken vandaag weer voor het eerst een dienst houden zonder beperkingen. In Kloetingen zijn ze blij dat het weer kan. Sinds vandaag mogen mensen weer gewoon in de kerk zitten. De 1,5 meter hoeft niet. We mogen weer onbeperkt. We hebben na afloop van de kerkdienst weer gezamenlijk koffie drinken. Zodat alle gemeenteleden elkaar ook weer van dichtbij kunnen spreken. Dat voelt toch weer heel vrij. En hoewel de kerk nog niet helemaal vol zat, geven de mensen die er waren aan hoe belangrijk de versoepelingen zijn. Ja, echt heel belangrijk. Ja, natuurlijk voor iedereen, maar ook zeker voor de oude mensen die alleen zijn. En dat is toch een heel belangrijk moment, ook het samen koffie drinken. En ja, dat is natuurlijk heel belangrijk. Wat hebben jullie nou het meeste gemist? Voor mij is het meestal de gezelligheid en ja, gewoon kletsen met je buren en koffie drinken en ja, samen zingen. Ja, dat kan je niet echt thuis door een scherm doen. Het samen geloven doe je toch met elkaar en op afstand is dat niet is dat te behelpen. Verder heb ik het zingen heel erg gemist en natuurlijk het koffiedrinken na afloop. Nu eindelijk mag het weer. Nou mag het weer, ja gelukkig wel. Een 60-jarige man uit Kwaadendam is gisteravond ernstig gewond geraakt bij een ongeluk op de Molenstraat bij Hoedekenskerken. De gewonde is in zorgwekkende toestand met de traumahelikopter naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Een voorbijganger meldde rond 8:30 dat er een man op straat lag. De man had ernstig hoofdletsel. Het is niet duidelijk waardoor de scooterrijder ten val kwam. De politie gaat uit van een eenzijdig ongeval en onderzoekt de zaak. Na stormen Corrie en Eunice schijnt eindelijk de zon weer. En dat is te merken. Hier op het eerste Strange van Breskens is het druk met wandelaars. Die willen natuurlijk die eerste zonnestralen van 2022 opvangen. En die zijn heerlijk. Heerlijk, ja, het is echt genieten. Heerlijk, volop in de zon, de blauwe lucht. Zijn we wel aan toe, hè, na al die stormen. Ja, oh wauw, ja. Het is echt ongelooflijk en je bent het ook bijna meteen weer vergeten. Na al die maanden binnen zitten, ook met de corona, is het heerlijk om zo in het zonnetje buiten te komen en alles zien bloeien. En bij de eerste lentekriebels horen natuurlijk tulpen. Hier in Zuid-Zanden worden ze met bosjes verkocht. Het zijn verse tulpen, wat wel opmerkelijk is, omdat Zeeland haast geen tulpenkwekers kent. Nico Spruit is tulpenkweker in Alkmaar en als hij in het weekend naar zijn vriendin in Zuid-Zanden komt, neemt hij verse tulpen mee om te verkopen. Ja, het is een beleving tulp, hè. Een tulp leeft, die is elke dag anders, die groeit. Er is meer emotie, een roos is mooi, maar ja, dat is statisch. En een tulp leeft. Door de eerste zonnestralen komt ook Breskens weer tot leven, met drukte op de terrassen als gevolg. En de zon, die blijft nog wel even schijnen. Ook morgen wordt het stralend weer. Bij verschillende Zeeuwse gemeenten is het weer de periode om mantelzorgwaardering aan te vragen. Het gaat dan om een eenmalig geldbedrag of waardebon, bedoeld als opsteker voor een mantelzorger die jou in het dagelijks leven ondersteunt. Zo vraagt Angela Bona uit Middelburg, zelf langdurig ziek, de cheque altijd aan voor haar 13-jarige zoon die altijd voor haar klaarstaat. Simpele dingen is gewoon wat dingen in het huishouden, bijvoorbeeld tafel aanzetten, vaatwassen leeghalen, een boodschapje doen. We hebben ook een hond, die laat hij dan ook meer uit dan standaard. Mantelzorgers zijn er vaak heel erg blij mee. We krijgen vaak heel veel reacties dat ze het zo fijn vinden dat ze op die manier gezien en gehoord en erkend worden. Een steuntje in de rug dus voor een groep die van groot belang is. Want zonder mantelzorgers zouden de kosten voor onze samenleving de pan uitreizen. Neem de gemeente Goes. Volgens onderzoeksbureau Ecoris zijn daar jaarlijks 12.000 mantelzorgers actief. Samen besteden ze jaarlijks 3,6 miljoen uren aan mantelzorgtaken. Zou je deze mantelzorgers vervangen door professioneel zorgpersoneel, dan zou dat per jaar 74 miljoen euro kosten. Doe je deze berekening voor heel Zeeland, dan zou het vervangen van mantelzorgers jaarlijks zo'n 740 miljoen euro kosten. Er is weinig idee van hoeveel mantelzorgers bijdragen aan de samenleving. In geldbedrag, in emotionele ondersteuning, in signalerende functie. Daar mag echt meer erkenning en waardering voor zijn.
En voor het Zeeuwse sportnieuws gaan we naar Stefan Neepjes. Atleet Younes Titan uit Drijschoor was dit weekend een klasse apart in de kustcross in Vlissingen. De 6e en voorlaatste wedstrijd van de Zeeuwse crosscompetitie. Titan won met overmacht, zijn 3e overwinning in 6 wedstrijden. Goed voor de zege in het eindklassement. Straks in Omroep Zeeland Sport meer daarover. En verder, 21 wedstrijden op rij won voetbalclub Goes niet in de 3e divisie. Tot dit weekend een 2-0 zege op Dovo, 2 jaar en 5 dagen na de laatste overwinning. En het eerste doelpunt was er één voor de fijnproevers. Kijk maar hier, het hakje van Silvio Hagen. Hij zet de aanval zelf op en rondt het fraai af. Het is de inleiding voor een mooie middag in Goes, waar na afloop iedereen lachte. En dat was alweer een tijdje geleden. Ik hoorde mensen zeggen, ja, hier hebben ze de Champions League gewonnen. Ja, voor ons voelde het even als de Champions League, denk ik. Dus ja, ik denk dat dat ook goed te zien was. Als je zoveel wedstrijden speelt en je wint niet. En nu speel je een competitiewedstrijd, je wint 2-0 thuis. Ja, er bestaat geen beter gevoel. Straks in Omroep Zeeland Sport een samenvatting van Goes tegen Dovo. En verder zie je beelden van de Walcherse derby in de 2e klasse tussen Arnemuiden en Oostkapelle-Domburg. Arnemuiden won en is al 8 wedstrijden op rij zonder nederlaag. Tot straks. We begonnen vandaag met een kraakheldere koude start en landinwaarts minimumtemperaturen iets onder het vriespunt. En het beloofde een prachtige zondag te worden met een strak blauwe lucht. De temperatuur liep snel op naar 9 à 10 graden en het was dan ook druk tijdens het begin van de voorjaarsvakantie en velen plukten de dag om te genieten van een fietstochtje of het strand. Vanavond en vannacht blijft het helder en het kwik zakt naar 0 tot 2 graden bij een matige zuidoostelijke wind. Plaatselijk kan er net een graadje vorst worden bereikt. Morgen blijft het droog en het wordt opnieuw weer zonnig. Wel krijgen we later vanuit het westen af en toe enkele sluierwolken. De temperatuur komt een graadje hoger te liggen morgen rond 10 à 11 graden bij een matige zuidenwind. Dinsdag gaat het licht regenen, maar daarna komt de zon weer terug met droog weer en de temperaturen schommelen volgende week rond 9 à 10 graden bij een zwakke tot matige oostenwind. En tot zover nog een mooie avond en graag tot morgen.